Ja? Mogen we beginnen? Ja. Oké, goeienamiddag allemaal. Welkom hier bij Horemans. Mijn naam is Peter Balkaan. Die mensen heb ik al gezien. U twijfel ik. En van die madame twijfel ik heel veel. Goed, maar het kan ergens anders zijn. Hè? Wie weet waar. Wat is de bedoeling van deze namiddag? Ik ga u in de loop van de namiddag een sessie geven over het gebruik van stoomoven. We gaan vandaag werken met de hoge druk stoomoven van Miele en met de combi stoomoven van Miele. Eerst gaan we beginnen met uitleg te geven wat is het verschil tussen die twee. Dan gaan we beginnen met te werken met de stoomoven. Na de stoomoven gaan we kort werken met de combi stoomoven om te eindigen met bakken. Goed. Wat is het verschil tussen de twee? Ik heb hier twee toestellen staan die ingebouwd zijn. Het ene toestel is een wat men noemt combistoomoven van 45 centimeter. Dat toestel is een hoge druk stoomoven. Een hoge druk stoomoven wil zeggen dat we een stoomoven hebben waar we dus enkel kunnen in stomen. Dus ik kan hier niet in bakken, ik kan hier niet in microgolven, ik kan hier enkel alleen in stomen. Gaan we naar lage druk, dan kan je een keuze hebben tussen enkel een stoomoven of een combi-stoomoven waarbij de stoomoven gecombineerd wordt met of microgolf of met oven. Daar gaan we straks over aan. De stoomoven hoge druk. De stoomoven hoge druk kun je best vergelijken, voor de mensen die daar geen ervaring mee hebben, met een prespot. En dat wil zeggen, de keer dat deurke toe is, is deurke toe. Als je dat toestel aanschaft, dan bent u verplicht van een aanvoer en afvoer van water te voorzien. Bij een hogedruk stoomoven kan je nooit werken met een waterreservoir dat in de oven ingebouwd zit. Dus hier werk je altijd met aanvoer en afvoer. Dus in verbouwing is dat soms een probleem bij sommige mensen, omdat ze zeggen, ja, maar er ligt daar geen water. En je moeilijk in je keuken een darm te leggen, hè, voor over te struikelen. Een hogedruk stoomoven heeft voor- en nadeel. Een lage druk stoomoven heeft voor- en nadeel. Ik kan niet gaan vertellen aan de mensen dat alleen maar allemaal voordelen zijn. Dat zou ik liegen. Wat is het grootste voordeel van een hoge druk stoomoven? Snelheid. Snelheid. Want ik kan op zeer korte tijd in overdruk gaan, want ik ga boven 100 graden naar 120 graden. En ik kan dus op zeer korte tijd mijn voeding gaan haren. Wat is het nadeel dan in een korte tijd? Als in een korte tijd iets te lang is, dan zou het kunnen zijn dat mijn voeding overhaart. Dat mijn aardappelen te haar zijn. Dat mijn boontjes te haar zijn. Dus bij een ogendruk stoomoven stoom ik op tijd. De keer dat deurke van een oven dicht is, is deurke toe. Maar het gaat heel snel. Maar wanneer gaat dat heel snel? Als ik bijvoorbeeld zeg, ik ga aardappelen stomen in mijn ogendruk stoomoven, dan zijn mijn aardappelen op 6 minuten klaar. Maar is mijn ander eten op 6 minuten klaar? Als ik in een ogendruk stoomoven meerdere bereidingen tegelijkertijd wil stomen, zit ik met een bijkomende vraag, probleem, of, hoe moet ik het zeggen, werkmethode. En dat is dat ik dan moet gaan kiezen. En dat ik moet gaan koken bijna, zoals op mijn fornuis. En wat zet ik eerst op mijn fornuis? Hetgeen het langst moet garen. En dan zeg ik bijvoorbeeld, mijn aardappelen moeten langs garen. Mijn boontjes moeten minder lang garen. Mijn ertjes zijn ook een beetje vlugger klaar. Mijn wortels moeten langer garen. En mijn vis is heel rap klaar. Dus dat wil zeggen dat je moet een klein beetje je verstand allemaal laten samenvloeien. En dan moet je beginnen rekenen en tellen en zeggen van, ik ga er bijvoorbeeld aardappelen in zetten in mijn stoomoven. Die moeten 6 minuten haren, maar mijn boontjes moeten 4 minuten haren. En ik wil binnen 6 minuten dat alles klaar is. Dat wil zeggen dat ik eerst 2 minuten moet stomen, mijn boontjes moet bijbrengen en 4 minuten verder stomen. Dus ik moet mijn stoomproces gaan onderbreken. Een hoge druk stoomoven
heeft dus het nadeel, vind ik persoonlijk, maar het is heel gevaarlijk dat je dat nu zegt, dat het veel te vaak gebruikt wordt om maar één product tegelijk in te stomen. Ga je in een lage druk stoomoven, is mijn verhaal totaal tegenovergesteld. Bij een lage druk stoomoven kan ik op het moment dat ik ga stomen, mijn deur altijd open en toe doen. Ik kan er altijd iets uithalen, ik kan er altijd iets bij doen. En het rare, en dat ga je straks al verschieten, het rare is, bij een lage druk stoomoven kan ik nooit overstomen. Dus, veronderstel, aardappelen 6 minuten, maar je koopt je aardappel, je komt thuis, want groot waren is van, weet ik veel, bij een boer of wat dat zo, koopt je aardappel. Zijn die aardappelen altijd gaar direct? Hoe doen we dat thuis op de kookplaat? Heel vaak, denk ik toch, zou ik ervan teksten kunnen opnemen en ik er kijken hoe ver dan de patatjes zijn. Juist, hè? Hier niet, hè? Hier wel. Als je iemand zegt van jezelf en je zegt van, ik wil rust, ik wil gemakkelijk koken, dan zie ik heel vaak dat een lage druk stomende oven het haalt van een hoge druk. Ik spreek nog altijd van zuiver stomen. Hè? Nu, een ander verschil is, in een hoge druk stoomoven, tegenover in een lage druk stoomoven, moet je gaan kijken hoeveel dat je erin krijgt. Want in een hoge druk stoomoven kan je wel 3 schalen inbrengen, maar dat moet wel de juiste zijn, blijkbaar. En dat zijn al de juiste niet. We staan hier. Dan er zo'n stuk of 30 in de kast, hè. Bij hem wat te vissen. Hè. Dus in de lage druk stoomoven heb je uw schalen. Steek je daar 3 schalen in. En in een lage steek er 6 in. Dus zit hij thuis met een kroostrijk gezin of komt alle weken naar van uw familie en buren feesten. En zeker als je een nieuwe keuken hebt van Horemans, wat dat zijn. Dan moet je komen kijken. Hè. Allemaal eten moeten maken. Dus je moet zien dat je ruimte genoeg hebt. Een beetje zien dus wat je zelf wil, wat je zelf gaat gebruiken. Nu, we gaan beginnen met een keer gewoon iets eenvoudig te stomen in een hoge druk stoomoven. En als je gaat stomen in een stoomoven, het eerste dat je tegenkomt, dat zijn de schalen. En als je gaat kijken naar schalen in een stoomoven, heb je schalen met haatjes en schalen zonder haatjes. Dat zijn die van ik in een biekstoel met van hele week. Ik zal het nooit meer doen. De grootste vraag bij de mensen is vaak, wat gebruik ik voor wat? En als je dan dat boekje leest, dan raakt het er soms niet uit wijs, want er zit nog veel in dat je het opgeeft van lezen. Ik ga het u gemakkelijk maken. Ik kan ermee werken, maar ik ga je geen uitleg geven van hier tot in Tokio. Ik ben niet lang naar school geweest. En ik zat er dan nog van achter in de klas. Ja, hij ook, meneer. Ik zie het dat u zegt. Als je gaat groenten haren, stomen dus, dan ga je je groenten altijd in een schaal leggen met haatjes. Of dat dan nu een hoge druk stoomoven of een lage druk stoomoven is, groenten leg je best in schalen met haatjes. Op het moment dat je stoomt, gaat er vocht door die haatjes druppen. Moest je vis hierin liggen en je aardappelen staan daaronder, dan ga je, voordat je begint te stomen, smaakoverdracht krijgen. Want het is nogal logisch, als hier het water doordrupt, dat hier opvangt. Hè? Dus let op, dus wanneer we spreken over groenten, gaan we stomen in schalen met haatjes. Zijn het allemaal groenten dat je stoomt, aardappelen en groenten, allerhande door elkaar, dan moet je al die schalen door elkaar steken dat je wilt. Want als er water door je schaal drupt op je ertjes, of op je worteltjes, of op je bloemkool. Dat is maar water, hè. In een stoomoven heb je nooit smaakoverdracht tijdens het stomen. Dus als je iets bij elkaar legt en je denkt, oei, dat gaan we elkaar smaken. De smaakoverdracht creëerde voor het stomen. Dus als je goederen samenlegt en direct gaat stomen, ga je geen smaakoverdracht hebben in de stoomoven. Nu, hoe werkt nu een hoge druk stoomoven?
Je neemt u een schaal, bijvoorbeeld met haakjes, en je gaat er iets op stomen. Iets logisch, gewoon groenten. Waarom ga je gaan stomen? En waarom ga je gaan kiezen tussen hoge druk en lage druk? Eerst en vooral, waarom ga je gaan stomen? Meestal omdat men u verteld heeft, of omdat je dat een keer gelezen hebt, dat stomen gezond is. Wat wil allemaal lang leven? Dat lijkt het toch? En we gaan gezond eten. En we gaan stomen. Wel mensen, het fabelke dat ik u moet tegenspreken, dat stomen gezond is, is juist. Als het er juist in gaat. Ik werk met groenten, ofwel rechtstreeks uit mijn buurman zijn tuin, want ik heb alleen maar een tuin met een molen tegenwoordig. Of ik werk met groenten uit het diepvriesvak. Als je naar stomen gaat, dan moet je wel zien, als je het doet voor de gezondheid en de vitamintjes, dat die groente, dat je product dat erin brengt, vers is. Wat is vers? Als je naar een groot warenhuis gaat, in de versafdeling, is dat vers. Maar als je weet dat die boontjes bijvoorbeeld van Senegal komen, die komen niet te voet gelukkig. Maar die moeten wel eerst geplukt worden. En die moeten wel ingevoerd worden. En tegen dat die misschien uit de koelkast in uw stoomoven zitten, zijn die misschien al enkele dagen onderweg. Ik heb het geluk gehad om met de Universiteit van Gent testen te doen naar voedingswaarde. En we hebben gezien, als we bijvoorbeeld gewoon groente, we gaan met mijn boontjes blijven, uit het groot warenhuis gingen gaan stomen, of we gingen ze gaan koken in water, hadden we geen enkel verschil in voedingswaarde. Op vitamine C, wat we al twee keer niks. Omdat er geen vitamine C meer in zat. Het gaat geen bijkomen, hè. Ik ga niet verjongen mee in een stoomoven te kruipen, hè. Maar ja, zie je al kijken, mevrouw. Als je dat zegt, oh. Ik heb dat gehad, een mevrouw die zei, ik sta alle dagen voor mijn stoomoven, zegt ze. Ik voel me dat jonger. Dat doe maar. Dus we moeten nou rekening houden met voedingswaarde. Voedingswaarde van stomen. Bij stomen. Wat gebeurt er nu in een hoge druk? In een hoge druk gaat men gaan stomen door het feit dat men de stoom, dus water in overdruk, 120 graden, door de groente stuwt. Dus hoe komt dat een tijd verkort? Omdat men eigenlijk het proces forceert. Men gaat de stoom door de groente sturen. En mijn haartijd gaat verkorten. Maar stuur ik er te veel door, gaan mijn groenten overharen. Stuur ik er te kort door, dus tijd is belangrijk, gaan mijn groenten niet gaar zijn. Ja? Dus, met een hoge druk stoomoven, ga je een keer moeten in je boekje misschien kijken. En moet je gaan zeggen van, hoe lang mag dat hier stomen? Je zet de groente in uw stoomoven is koud. Maar als hij warm is, krijg je hem niet meer open. Uw stoomoven is koud. Je doet die deur dicht van uw stoomoven. Je zet uw stoomoven aan. En dan moet je gaan zeggen, hoe lang ga je nu stomen? U ziet dat het toestel de temperatuur van 120 graden gaat opnemen als basistemperatuur. Ik kan die temperatuur verlagen. Ik kan die temperatuur gaan aanpassen. En in sommige gevallen, gaat dat straks door, ga je dat ook moeten doen. Dat is voor straks. Als we bijvoorbeeld zeggen, we gaan 3 minuten stomen, dan moeten we dus ons toestel gaan instellen. Ik kan dat nu gewoon wat instellen voor een keer te tonen. Je zet dat in een tijd die je wenst. En je duwt op start. Wat gebeurt er nu? Niets. Niets. Wat moet mijn toestel nu eerst doen? Opwarmen. Zoals bij een warme luchtoven of een ander toestel. Als je iets wil haren, moet het warmen. Dus mijn toestel moet eerst de temperatuur gaan opnemen tot aan 120 graden. Dus, ik ben eerlijk, of probeer eerlijk te zijn. En soms misschien een beetje stout, maar dan moet je me dat maar vergeven. Dus, van mijn snelheid, van mijn 3 minuten bijvoorbeeld, ben ik al een minuut kwijt. Want mijn toestel moet opwarmen. Ik kan ook niet zeggen, kan mijn boontjes kuisen of kan mijn aardappel schillen. Ik kan ondertussen mijn toestel aanzetten. Want je kunt het maar aanzetten en laten in stoomfunctie gaan op het moment dat de deur dicht is.
Dus, die een tijd, snelheid, moeten we met een korrel zout nemen. Dat zou je kunnen oplossen door 120 graden 1 minuut en dan zie je dat warm. Nee, hij duimt dan open, dan gaat hij weer moeten gaan opwarmen. Hij gaat weer zijn opwarming tijd moeten nemen. Hij gaat wel wat korter zijn, maar hij gaat toch weer moeten opwarmen. Wat gaat hij nu misschien wel kunnen doen of moeten doen? Als je nu verschillende, zoals ik daar juist gezegd heb, verschillende producten wilt haren, ga je moeten inderdaad uw tijd gaan verdelen, als het ware. Zeggen, mijn eindtijd is bijvoorbeeld 6 minuten, maar ik heb iets nodig van 4 minuten, ik heb iets nodig van 2 minuten, zeg nu maar iets. Dan moet je gaan tellen, hè. Want als ik het nu gedaan heb, als mijn toestel warm is en mijn toestel begint te stomen, mijn toestel stoomt zijn stoomtijd, toestel stopt met stomen, dan moet het weer de druk afbouwen. Eer dat mijn deur kan opendoen. Dus, houd daar rekening mee, die tijd van opwarmen en afkoelen komt er ook nog een keer bij in uw kooktijd. En als ik dan spreek van aardappelen 6 minuten, zit ik nu al een 8 minuten. Hè? Om maar simpel een voorbeeld te geven. Want de fles komt in de kop, dat je de druk niet aflaat. Nee, hier niet. Ja. Goed. We gaan dan een keer laten stomen en we gaan een keer een stapje naar hier en we gaan nu over de lage druk stoomoven spreken. Bij een lage druk stoomoven wil dat zeggen dat ik ook dus kan stomen. Ik kan dus dat toestel aanschaffen en zeggen ik wens alleen maar een stoomoven. Wat ik iedereen zou afvragen als je naar dat gaat. Waarom? Voor soms een kleinigheid in opleg heb je automatisch een tweede oven bij, waar je kunt in combi-stoom gaan en stomen. Bakken met stoom, bakken en stomen. Dus ik krijg hier 3 functies. Maar we gaan eerst over dezelfde functie spreken als hier, namelijk over stomen. Een laagdrukstoomoven is in ieder merk te koop op een 45 centimeter of een 60 centimeter. Dus de klassieke oven, zoals we hem in de meeste klassieke keukens terugvinden. Dus ik kan nog naar een groter toestel gaan. 60 centimeter. Bij een lage drukstoomoven heb ik geen watertoevoer of afvoer nodig, tenzij dat ik dat wens. We staan toestel waar je dat wel kunt. Maar in de meeste lage drukstoomovens werkt het eigenlijk met waterreservoir. Waterreservoir dat in hun oven ingebouwd zit. Dat wil dus zeggen dat je dus water moet in een reservoir aanbrengen om te kunnen stomen. Bij de hoge druk is met een stoom, met een kraan, met een aanvoer en een afvoer. Dus hier zit ik met water dat ik moet. En nu is het vertrokken. Hier zit ik dus met water dat ik moet in mijn reservoir brengen. En op het einde gaat hij dus het restwater terugpompen in een tweede reservoir dat moet weggieten. Maar dat hier dus toevoer, afvoer is. Ja? Waterreservoir zit hier, afhankelijk van de toestellen. En meestal dus onder, en het is hier aan die zo toegehaald zeker. Ah ja, kijk, het is zo, Jan. Hij heeft verschillende modellen. Voilà. Onder uw voorfront. Als we de oven hier willen gebruiken, en nu kom ik op uw vraag van er juist terug, even. Als we de oven hier willen gebruiken, kan ik perfect gaan zeggen, ik ga naar mijn ovenfunctie, ik ga naar koken met stoom, ik stel mijn temperatuur in dat ik wens, en ik ga gaan stomen, maar ik kan mijn oven al aanzetten op voorhand. Ik hoef hem dus niet koud te gebruiken. Ik kan hier al zeggen, ik laat al hem opwarmen. Dus, wanneer we hier gaan werken met onze oven in stoom. En nu vraagt het natuurlijk een reinigingsfunctie. Dat is altijd zo als je dat gebruikt. En zeker als het in beeld is. Steen het aantal bereidingen 10. Oké, dat gaan we dus niet doen. Hier hebben we nu 100 graden. Hoeveel heb ik hier? 120. Hier kan het niet omhoog. Mijn maximumtemperatuur in stomen is 100 graden. Dat wil zeggen dat ik hier op een andere manier stoom. Als ik terug naar mijn groente ga kijken, als ik terug naar mijn boontjes of eender wat ga, als ik naar mijn groente ga kijken hier, hoe ga ik hier stomen in een lage druk? In een lage druk
Zet de stoomarm rond mijn voedsel. Grootmoeder een tijd, die had een steriliseerbokaal. Zo in een kom. Wel een lage druk kunnen met dat vergelijken. Dus wat gebeurt er? Een onzichtbare mantel van stoom zet zich rond. Je moet als je niet filmen, dat ik hier eens u ben. Ik heb een duur onze pijn dat ik de paus wil worden. Zet hem rond, ik wil het eens zet hem rond mijn voedsel. En mijn voedsel moet dus haren in eigen nat. Dus mijn voedsel moet haren door zijn eigen vocht dat erin zit. En het rare, en daar heb ik ooit een grote discussie over gehad met een fabrikant. Het rare is dat met een stoomoven, door het feit dat je in 100 graden niet hoger kunt gaan, dat je groente ook niet overstoomt. Want ik heb hier nu een schotel, ik heb hier wat uit een dikvries, wat broccoli roosjes, ik heb wat boontjes, ik heb wat jonge worteltjes en andere worteltjes, ik heb wat bloemkool, ik heb hier ertjes, die vis gaan we nog niet gebruiken, ik heb hier ertjes. Ik wil er nog een patat bij doen. Wacht een seconde. Nog een aardappeltje bij zwieren. En we gaan stomen. Waar ik met een hoge druk rekening moet houden met... En zie wat ik doe. Ik snij geen te grote stukken. Ik kan dat wel zo gaan doen. Maar niet op een hoop. Ook niet daar. Hè? Zoveel mogelijk in de vlakte werken. Waar ik met een lage druk ga stomen. Stel de bereidingstijd in. Jij zegt bijvoorbeeld, ik wil 20 minuten gaan stomen. Oké. Dan gaat dat in de stoomoven beginnen opwarmen. Als het een temperatuur heeft van 100 graden, gaat het in 20 minuten beginnen afkoelen. Beginnen aftellen. Maar ik kan perfect gaan zeggen, ik zet er mijn groenten allemaal gelijktijdig in. Uw opmerking, meneer, want ik heb 20 jaar lesgegeven. Je ziet wat al je leerlingen doen. Hè. Uw opmerking dat meneer daar juist gaf naar zijn buurvrouw, wie het ook mag zijn. Ja, weet ik dat niet wie dat meebracht hebt. Zo deed hij. Grote schaal. Dus, hier heb ik andere ruimtes. Hier heb ik grotere ruimtes. Dus hier kan ik gaan zeggen, ik ga mijn stoomoven gebruiken. Dan ga ik er opnieuw starten voor te tonen. Dan leggen we een oven aan. Ik moet hier naar ovenfuncties gaan, want het is de combi-stoomoven. Ik kan koken met stoom. Nu zet hij dat nog 10 keer, ik kan stomen. En dan moet ik hem ontkalken. 100 graden, oké. Okay. Tijd. Tijd voor 20 minuutjes, oké. Okay. Dus in principe ga ik hier op een andere manier gaan werken. Hier kan ik mijn tijd dus gaan kiezen... Daar ook, maar hier kies ik mijn tijd op functie van mijn product dat het langst moet haren. Zie je mee? Dus hier kies ik mijn tijd op functie dat ik langs moet haren. Dus, ondertussen, waar zit mijn hinter? Kijk, zie je het? We zijn er nog niet, hè? Ja, dus, ik zit er te ver al. Maar stop, even ovenfunctie, koken met stoom, ja, oké, okay. 100 graden, oké, okay. Dat is bijvoorbeeld 35, oké, okay. En nu gaat hij gaan stoom. Punt. Zeg ik het nu straks, dat is juist, mijn dochter met haar man komen ook eten, en die kleine mannen zijn erbij, ik ga eten tekort hebben. Dan kan ik hier eten bijsteken. Hetgeen wat erin zit, hij zegt, oei, ik heb er maar 2 aardappelen in gedaan. Ik wil er 4 in doen. En die 2 zitten er al 10 minuten in. Dan steekt er geen 2 bij. Je moet wel die 2 de tijd geven, de verste of de langste, om te garen. Maar die 2 eerste blijven gewoon zitten. En ik ga dat uitleggen aan de hand van een voorbeeld. 2 voorbeelden. Het eerste voorbeeld, heel raar. Jaren geleden was ik begonnen met stoomoven werken en mijn vrouw lag in het ziekenhuis in Leuven. Zo, ik woon in Roeselaren en ik werkte op Battibouw, Brussel. En achter Battibouw ging ik dus nog doorrijden naar Leuven
Hey, en het is ook niet de bedoeling dat je zegt tegen je vrouw als ze toekomt in het ziekenhuis, dag schat, tot ziens. Hey, je blijft er toch tenminste 10 minuten? Nee, ja. Je blijft er een beetje en dan nog terugkeren naar Roeselare. En mijn dochter, die zei tegen mij, papa, want toen was onze eerste stoomoven. Papa, zegt ze, ik ga voor u eten klaarmaken in de stoomoven. Zeg, goed meisje, doe maar. Ze steekt dat eten daarin. Ze zegt, wat ga je klaarmaken? Oh, ik weet nog niet, zegt ze. En ze doet dus groentjes en aardappeltjes samen op een schaal. Niet weten wat ze het moet doen. Ze steekt dat in de oven en ze duwt op start. Maar een stoomoven, lage druk, vroeger stond geprogrammeerd op 20 minuten. Dus na 20 minuten vult hij een stoomoven uit. Maar papa wil nog niet thuis. Hij zat in Brussel, moest nog naar Leuven. Dus wat doet ze? Nonneke 20 minuten. Stoomoven gaat weer aan. Dezelfde voeding, nonneke 20 minuten. Halfweg die tweede sessie zegt de stoomoven, mijn water is op. Mijn water hebben. Dus, wat doet ze? Stoomoven water geven. Weer op start. Ze heeft zo 3 keer mijn eten gestoomd. Maar ik kwam nog niet thuis. Ik kwam 's avonds thuis. Ik zei wel, waar zit mijn eten? In de stoomoven. En zei, het is koud. Ah ja, ik heb 3 keer geprobeerd te stoomen, maar het is nog niet klaar. Nu is het niet klaar. Of het is een ander die klaar is. Dat ben je. Dus wat heb ik gedaan? Dat eten nog een keer gestoomd. En er was niks aan. En dan ben ik beginnen nadenken. Zei, zijn dat raar. Ze schrijven in die boekjes dat je boontjes zo lang moeten stoomen. Dan die hertjes zo lang moeten stomen, dan die worteltjes zo lang moeten stomen, dan die patatjes zo lang moeten stomen. En ik smijt er allemaal tegelijk in en het stoomde allemaal gelijk. En beginnen verder te kijken in de programma's, want in iedere stoomoven zit er ook als het ware een receptenboek. En in de programma's zie ik inderdaad hertjes zo lang, boontjes zo lang, worteltjes zo lang. En op een gegeven moment vind ik in dat programma gemengde groenten uit de diepvries. Dus, ertjes, wolkjes, allemaal zo lang. Gemengde groen, ook zo lang dan, een bepaalde tijd. Ja, dan ben ik naar die fabrikant gegaan en hij zegt, ja, maar als jullie zeggen dat we de mensen moeten vertellen dat ze enorm veel rekening moeten houden met haar tijd, is dat enkel in een ogendruk en niet in een lagendruk. Hè? Want het mag langer stomen. Maar, waarom zetten ze dat in die boekjes? Niet als ze voor de boekjes te vullen, denk ik. En ten tweede, als je langer stoomt, ga je energie verbruiken die misschien niet nodig is. Als er iets in zit dat maar 10 minuten moet stomen en jij stoomt 20 minuten, ja, die 10 minuten moet je niet stomen dan. Hè? Maar wat is het nadeel? Als je langer stoomt met groenten, die boontjes, erwtjes enzovoort, dan gaan die gaan verkleuren. Die gaan dof worden van kleur. Dus groenten die te lang gestoomd zijn, groene groenten, die gaan dof worden van kleur. Maar dat heb je nu ook eenmaal als je kookt. Want als je groentjes afgiet, moet ze ook afspoelen. Of ze gaan een beetje dof uitslaan, die boontjes. Ja? Nee. We zijn aan het stomen. Hier moeten we stomen, rekening houden met onze tijd. Hier mogen we stomen, geen rekening houden met een tijd. Dat is afhankelijk van. Als je gaat stomen, bij een lage druk kan je dus gaan zeggen op een gegeven moment, ik wil gaan bij invullen in mijn stoomoven. Dan doe je de deur van de oven open. Dan komt er uiteraard stoom uit. Dan steekt er daar iets bij. Doe je de deur dicht. Gaat hij terug die stoom gaan opbouwen. Om dan pas verder te stomen. Dus een stoomoven, lage druk. Als hij moet 20 minuten stomen, zal hij wel effectief 20 minuten stomen. Maar als je hem 4 keer open doet, had hij misschien ook 25 minuten stoom. Want als je elke keer als je hem open doet, moet hij weer die stoom gaan opbouwen. Yes? Als je nu zakt naar de stoom en je zakt naar 80 graden, gaat hij dan ook niet? Ja, dat gaat ook. Daar ga ik straks op terugkomen. Nee, we hebben nu groentjes gestoomd. Maar ga het dan hopelijk voor meer gebruiken dan voor groentjes te stomen. Als je een stoomoven koopt om alleen maar aardappelen en groentjes te stomen, is een dure investering. Hè? Je wilt er meer in stomen. Wat kan je allemaal stomen? Je kan in principe alles stomen dat je in water moet haren. Maar, één uitzondering.
Ik heb hier een schaal die toe is. Wanneer gebruik je een schaal die toe is? Wel simpelweg. Ik heb hier rijst mee, met groentjes bij. Of dat kan ook een rijstbuiltje zijn. Als je iets wilt haren dat vocht moet opnemen, denk hierbij aan die rijst. Dan ga je als volgt te werk. Je neemt je schaal die dicht is. En je zet je product onder water. Dus, wanneer je rijst wilt haren, ga je je product, een zakje zo met rijst of het een of het ander, onder water zetten. Wat kunnen nu natuurlijk ook doen, dat is schaal in schaal werken. Moesten die schaal nu even diep zijn en zeggen, ik ga dat erin doen, want op een gegeven moment ga ik het overtollige water moeten laten aflopen. En dan is dus van eerst keer een rietje, hè? Dus, rijst op die manier. Jij zegt, ik wil die rijst ook stomen. Ik krijg geen plaatje meer, want dat past hier niet. Zet er hem gewoon bij. Dat kan, hè? Ja, dat kan. Nu heb ik hem open en toegedaan en ziet dat ik hier wat vocht heb. Dus ik heb wat stoom verloren. Had hij weer moeten opbouwen. Maar hij gaat verder stomen, hè? Tenzij dat hij ingesteld is, ja, hij stoomt verder. Dat hij ingesteld is, heel belangrijk. Bij ieder toestel dat je koopt, een stoomoven, eender wat merk, binnen de instellingen staat er altijd in. Ik heb nu niet gekeken voordat ik begon. Ik heb een enorme file gehad, want het was in Antwerpen. En hier op de voor heel een accident gebeurd. Dus het moest rap gaan op het einde meer een keer. En dan moest ik nog van alles voor die mensen allemaal doen, van micro's en heel in de circ. Als je een oven koopt, als ze hem komen installeren in je keuken, vraag één ding zeker. En dat is dat ze hem programmeren op Nederlands, op campens of weet niet wat dat taal dat spreekt. Is één. Dat is het gemakkelijkste. Maar vraag alsjeblieft als ze hem installeren dat er de functie op zit dat hij verder werkt als je de deur van de oven open dicht doet. Ik heb al dikwijls meegemaakt dat ik ergens sta, op een beurs of ergens sta en hij zit aan het uitleggen, dan doet die deur op, doet die deur toe, steekt erbij, is hij aan het verder doen. En als je een beetje voelt achter u, tja, die oven gaat niet meer. Dan heb ik er op start moet duwen. Dus in uw instelling staat er altijd bij ieder oven, bij instellingen, automatisch verder werken na het openen van de ovendeur. Dat is misschien een onnozelheid, maar als u eten moet klaarmaken, en zeker, dat is goed, we weten dat we er bijna zijn, dus het is druk aan het afbouwen. Als u eten moet klaarmaken, zeg maar iets, en je hebt bezoek bijvoorbeeld, en je moet van alles doen, en dan gebeurt het. Hè. Je steekt er iets in, je zet het aan, je steekt er iets bij, en je werkt niet verder. Een schoonmoeder zit er. Hè. Ja. Dus daar moet je wel rekening mee houden. Goed. Mijn rijst zit in een schaal die dicht is. Wat zouden we nog kunnen stomen? Pasta. Pasta, dat kookt ook in water. Dus dat moet ik ook kunnen stomen. Als er één ding is dat niet gaat om te stomen, is pasta. Tenzij dat je, als je pasta koopt in de winkel, voor het warenhuis, dat je pasta koopt, niet kwaad kijken, hè, zo goedkoop mogelijk. Als je pasta koopt, de zetmeel in de pasta, die kosten geld. En hoe goedkoper dat de pasta is, hoe minder dan erin zit. En dus als je pasta koopt in een of ander plastic zakje met zo een ijzerje rond, of je maakt zelf je pasta, dan kun je dan wel stomen. Koop de pasta in een schoon doosje, die duurder is, kun je hem niet stomen. Daar kan ik het niet aan doen. Wat kun je wel doen, dat is, misschien zijn er mensen die dat doen, die aankopen doen waar men grootkeuken goederen koopt. Je hebt een ISPC en wat dat er hier in de buurt is, weet ik allemaal niet. Je koopt dus in het groot. En je zegt, ik koop mij een doos pasta van 5 kilo voor de grootkeuken. Alle pasta voor de grootkeuken kun je wel stomen. Dat is goedkope pasta. Ja? Dus als je pasta stoomt, gewoon een pasta die in je kast zit, en je gaat dat gaan stomen, zou je tot de, ja, hoe moet ik het zeggen, tot de verontwaardiging kunnen komen. Dan zeg je, tja, die pasta zit al 4 uur in mijn stoomoven, hij is nog niet gaar.
Ja? Dus dat kun je niet. Tenzij dat je goedkope pasta koopt of dat je hem zelf maakt. Dat kun je wel. Wat kun je nog stomen? Bijvoorbeeld, je wilt tomatensaus maken met bolletjes gehakt. En wilt die bolletjes gehakt, die misschien dan in water kookt, in je stoomoven doen. Je wilt er misschien kippenwet bij doen. Als mijn zoon, jaren terug, gaf een keer een feestje voor zijn vriend. Nu, ik heb nogal een groot atelier, waar ik nogal wat vol kan zetten, ook als het erop aankomt. En die had zijn spaghetti en een filmmarathon doen ze. Dat was zoveel uur in de televisie kijken, de films. Dat is iets voor de jeugd, ik ken dat niet. En ze moesten eten op een gegeven moment. En zei hij, ja papa, volle vol met frietjes, ik zie dat wel zitten. Ze zijn mij overzeden, met een man of 20. Ziet ook maar zitten dan, hè. En wat had ik gedaan? Ja, maar ja, ziet ook maar zitten dan, hè. Wat had ik gedaan? Heel simpelweg. Ik had dus in mijn stoomoven kippenwit in stukjes gesneden, bolletjes gehakt en die allemaal gestoomd. Op het laatste moment mijn saus gemaakt. Mijn kippenwit en mijn bolletjes gehakt uit mijn stoomoven. Die warm, die gaar waren. Met mijn saus gemengd, afkruiden enzovoort enzovoort. En ik had volle aanvulling. Maar. Groenten, schalen met haartjes. Pasta, rijst, schalen die toe zijn. Ja? Als je kippenwit of bolletjes gehakt wilt stomen, dan geef ik een goede raad. Doe het volgende. Maak je schaaltje gewoon een keer met een beetje water nat. Niet meer of niet min. En leg dan daar je vlees of je product op. Dan gaat dat er niet aankleven. Doe je dat niet, dan plakt dat daaraan vast. Zelfs met een schaal met haartjes. Maar als je schaal niet met haartjes en je legt hier je vlees of zo in, en dat zit toevallig in je stoomoven boven je groente, dan krijg je de drup van je vlees op je groente, wat dat misschien niet de bedoeling is. Dus een schaal lichtjes bevochtigen zal tot gevolg hebben dat je product niet aan vastkleeft. En zo kom ik bij een andere truc. Want de vraag van meneer was er juist, hoe zit het nu? Kijk, zie het. Zo kunnen we het wel gaan doen, maar dat is wel gevaarlijk voor u te verbranden. Dus, hoe zit het nu? Met lagere temperatuur kan ik ook garen. Maar ja, hè, als ik mijn aardappel op het vuur zet, en ik zet dat op een laag pitje. En staan die aardappel een uur op het vuur, zal dat er een uur misschien ook gaar zijn. Hè? Dus als ik mijn temperatuur verlaag, ben naar hier kom ik aan file gehad. Ik heb er langer op gedaan, hè? Maar ben hier ook. Hè? Als je je temperatuur verlaagt, zal je haartijd verlengen automatisch. En wanneer moet je nu de temperatuur en verlagen en soms verlengen, maar vooral dat verlagen. Kijk. Wanneer je nu bijvoorbeeld zegt, ik wil eender welke vis klaarmaken. Of dat het nu in een ogendruk of in een lagendruk stoomoven is. Wanneer we spreken over vis, is er één ding dat je moet onthouden. En dat is, vis ga je haren bij 70 graden 7 minuten. Daar moet je zowel bij een lagendruk als bij een hoge druk rekening mee houden. Wat gebeurt er als die vis te lang of te warm in de stoomoven zit? Wel, heel eenvoudig. De eiwitten van de vis komen vrij en die vis vallen zo uit elkaar. Het is een witte pap. Dus wanneer we vis gaan stomen, en veronderstel nu dat je zegt, ik moet hier nog verder stomen, je zet je toestel uit. Al dan niet, gaan we hem een keer uitzetten. Je zegt, ik wil er vis bij steken, ik wil vis gaan stomen. Dan zou je kunnen zeggen, ik kan op die schaal dat leggen. Laat me nog iets uitleggen. Ik kan mijn toestel afzetten. Mijn aardappelen moeten nog 7 minuten stomen. Mijn boontjes zijn misschien al gaar. Terwijl dan mijn aardappel nog 7 minuten stoomt, gaat mijn boontjes eruit halen. En kan mijn vis in de plaats zetten. Ik ga de temperatuur verlagen en nog 7 minuten stomen. Binnen 7 minuten zijn mijn aardappelen gaar, is mijn vis klaar. En ondertussen heb ik de tijd gehad om mijn boontjes op te stoven.
Want, lieve mensen, de stoomoven vervangt het kookproces. Dus, als je gedaan hebt met stomen en jij wilt je groenten nog opstoven, heb ze gewoon op een andere manier gekookt. Dus, ook, het was toevallig hier in de showroom bij Horemans, dat er een meneer zei tegen mij, jongen, ik ben niet sinds van gans mijn leven voor de rest van mijn dagen gestoomde wortels en gestoomde boontjes en gestoomde nier. Het is de bedoeling dat ze nog af werd, hè. Had ze maar gestoomd, hè. Dus, we zetten hem aan. Wil je het toestel uitschakelen? Dan gaan we zeggen, ja. Daarjuist gaf hij nog, voordat ik hem op uitschakelen gezet heb, ik kom van West-Vlaanderen, je moet dat verstaan. Hè. Als je het niet verstaat, vraag dan die mens dan, als ze dat filmpje maakt, dat hij gewoon ondertitelt. Hè. In campens. Ja, zo'n Natalia erover op televisie, is dat niet moeilijk, hè, dat campens. Volgende week sta ik in de Limburg. Hoe moet ik dat dan doen? Tutututut, niet tegen gedaan. Wat wilde ik zeggen? Op een gegeven moment zei hij hier dat het nog 51 graden had. Nu is dat niet belangrijk. Dat is goed, jong, ik weet. Wat is er wel belangrijk? Veronderstel. En dat is ook zoiets dat de mensen soms kunnen vergeten. Veronderstel dat je zegt, ik ga mij één oven kopen. Ik ga mij één oven kopen, want dat kan in bakken en kan in stomen. Goed, zijn we, hè? Hij maakt die aperitiefhapjes. Gaat die gaan bakken. Het familie die op bezoek komt, of gewoon voor uw gezin. Hij steekt die aperitiefhapjes in uw oven. Uw oven staat bijvoorbeeld op 185 graden. De aperitiefhapjes komen eruit. En jij zegt, terwijl dat man aan aperitief zit, ga ik beginnen met mijn groentjes bijvoorbeeld te stomen. En je steekt er je groentjes in en je zet op start. En wat zegt die in de oven? Niet, te warm. We spelen niet mee. Je kunt niet stomen als je oven boven 100 graden is. Hè? Bij geen enkel berg. Hè? Dus je steekt er dus iets in om te bakken. Je gaat van bakken naar stomen. Dan moet je oven een tijd geven om af te koelen. Hè? Deur open, desnoods hem op warme lucht zet, maar zo koud mogelijk dat die koude lucht in uw oven blaast. Hè? Als het rap moet gaan. Wat kun je wel omgekeerd? Als ik aan het stomen ben, en ik heb gedaan met stomen, en ik wil overgaan naar bakken, dan kan ik wel zeggen van, we gaan verhogen in temperatuur. Ja? Zie je mee? Ik ben zo vies naar mij, meneer. Zit er niet boos op mij. Ze streng kijken naar mij. Je bent een schooldirecteur geweest of zo. Ja. De controleur van de belasting dan. Dat zie je, voilà. Goed. We gaan weer een keer gaan stomen. Stomen, ovenfunctie, koken met stoom. Oké, okay, hebben we gezegd. Maar we gaan maar stomen op 70 graden. Oké. Okay. En we gaan zeggen, 7 minuutjes. Wacht, dat was nu weer al oké. Okay. Voilà. Nu gaat hij dus, is dat op 62 naar 70 gaan. En hij gaat dus op zijn gemakje stomen. Onze visje stomen. Ja? Zijn er mee mensen tot nu toe? Zijn er vragen tot nu toe? Want ik rammel soms een keer door, maar mooi, iets aan is daar. Geen vragen? Genoeg toch? Ja? Hoe staat het met de gaarheid van uw groenten? Speelt geen rol? Je kunt in een lage druk stoomoven je groenten niet overstomen. Dus, ik kan nog een ander uitleggen. Ik ging je twee voorbeelden geven. Een jaar of 4, 5 geleden, ik weet het niet meer hoe lang geleden, stond ik op een open bedrijvendag, ook in de keukenwinkel. En ik dacht dat de processie van Engel Munster of van de processie van Scherpenheuvel of weet ik wat passeerde, want ik moest er maar iets op taanrecht zetten, zelfs moest het niet klaarmaken, zat het op. Of heel makkelijk, moest dat er maar zetten, dan zat het op. Maar ik had hem in een stoomoven en die kan een oven en een stoomoven. Boven elkaar, maar in een stoomoven zat eigenlijk iets te laag. En ik had bovenaan in de stoomoven, hans achteraan, een schaal gezet met aardappelen. In het begin, in de voorbereiding, omdat ik dat ging iets gebruiken. Maar omdat dat er zo'n processie was van achterdacht, was ik die patatjes vergeten. Hè.
Op het einde van de namiddag zag ik aan mijn hoofd net kuisen. Zag ik aan mijn hoofd net kuisen, doe mijn hoofd open. Dus ik had Hans namiddag met in de oven gestoomd. Die had het andere. Ik heb hem gewoon niet afgelegd. Ik kan blijven stomen. Altijd maar vers water bij en blijven stomen. Die aardappel en ander. 4 uur ingezeten. Ik heb ze opgegeten. Maar niet zo. Het waren haar. Dat was geen puree. Dus heb hij aardappelen over. En zei hij, jongen, ja. Oh zeker, maar dat horen we graag. Zo. Kun je dat knippen? heb jij aardappelen over? Hij heeft gezegd, we gaan eten klaarmaken. Hij heeft de aardappels gestoomd. En uw lieve schat komt thuis en zegt, schat, kon je een keer verrassen? We gaan vanavond gaan eten. Ik heb een tafel en een tijd aan tijd geboekt. Hoe juist, nu lachen ze. Het is maar een voorbeeld. Hè. Het is maar een voorbeeld dat ik geef. Hè. Ik zie u glunden. Allee, ben ik het niet? Het is uw schat die dat moet zeggen tegen u. Ja. Ik zie u glunden. Dat is goed. In de vent met u meevragen vanavond. Nu niet. Hè. En hij had uw aardappels gehaard. Wel, die aardappels die gehaard zijn, morgen gaat hij die weer in uw stoom oversteken. Hè. Ga je die weer gewoon laten warm worden en ga je die opeten. Dan gaat er niks aan zijn. Ja? Wat kun je ook doen? Wat kun je ook doen in een stoomoven? Als je nu zegt, ik moet heel veel bereidingen klaarmaken en meer in de moderne keuken, maar het is niet echt doorgebroken, was de bedoeling dat er in een keuken een toestel kwam die ging, een folie dus, toeschillen. En jij hebt bijvoorbeeld eten over. Want ik kan geen soep... Ja, maar dat duurt, ik weet niet hoe lang. Hier wel, je kan het boven 100 graden gaan. Maar hier kan ik geen soep in. Het is 100 graden, tegen dat klaar is, dat duurt gewoon te lang. Dus wat kun je nu gaan doen? Je kunt bijvoorbeeld zeggen, je hebt spaghetti gemaakt met je spaghetti saus. Je hebt een macaroni schotel. Je hebt eten over, eender wat. En heb ik er ooit zo'n toestelletje gekocht op een of andere beurs? Of... Zo'n schilmachientje, waar je dat eten kunt met toeschillen, zo'n zakje. Als je de juiste zakjes hebt die tegen die warmte kunnen van die stoomoven, dan moet je wel opletten, dan kun je perfect zeggen, ik ga mijn product dat toegeschild is, in mijn stoomoven leggen. En haren. En zo kun je alles klaarmaken. Want als je een restaurant gaan en het zit daar zoveel volk en hij heeft een menu van zo lang en dat moet allemaal klaar zijn. Ze paat ook uit een dikvries uit zakjes en ze leggen het in de stoomovens. In de keukens en de grootkeuken, ik heb altijd les gegeven in school in Brugge, bakkerijafdeling en bij in de koks, allez, bij de keukenafdeling. Hoe gebeurt het vaak? Zakjes met vulling, stoofvrij, stoomoven in, met zakjes en al. En zo heb je direct variatie. En waarom is dat soms een keer interessant? Waarom zeg ik dat? Uit ervaring. Mijn jongste dochter heeft lactose-intolerantie. Ze is ondertussen 22 jaar. Als ik dat toen tegen mijn moeder zei, ja, hoe is het met de kleine als ze geboren was? Ah goed, ze hebben onderzoeken gedaan. Hey, ze heeft lactose-intolerantie. Als moeder dacht direct, oei, oei, wat is dat? Ze wordt er van deugd. Dat is een beetje hetzelfde, want het kan niet tegen de koeienmelk. Dat klinkt wel iets schoner. Hey? Lactose-intolerantie. Maar dat wil zeggen dat je wel je eten moet aanpassen. En dat je moet gaan werken en niks van melk of melkproducten gaan gebruiken. Wel, dan zou het kunnen zijn dat je opteert om bijvoorbeeld te zeggen, ik maak bereidingen klaar, en zo heb ik dat ook gedaan toen, sausjes met vullingsjes en dit en dat. En je maakt hier een pot met de saus op basis van soja. En je maakt die saus en je doet er groenten bij. En je maakt dat met zo'n zachte toeschil en dikvries in. En vandaag heeft het kind hoest op macaroni met hesp. Op haar bereidingswijze, dan pak jij zo'n zakje en legt dat in de stoomoven. En zonder dat zet hij het andere en legt dat in die stoomoven. En heb hij één keer werk en maakt verschillende bereidingen klaar voor een nieuwe stoomoven. Dat kunt ook. Pff, veel, hè? We kunnen alle twee. Maar, mij helpen we nu een druk terug te keren. Als ze te lang in zitten, heb ik gezegd, gaan ze verkleuren en zijn ze overhaard. Kijk, dat zijn dus twee keer een boon met dezelfde zakken. En als je moet kiezen... Ziet, wat gebeurt er? De kleur en overhaar.
hier bijt haar. In de lage druk kunnen niet overstomen. Maar als ze te lang in de lage druk zitten, gaan ze dat kleur krijgen. Maar ze gaan niet overharen. Dat wil ik toch wel duidelijk allemaal zeggen. Nu, veronderstel, maar ik heb die vis nu daar gezwierd. Veronderstel dat ik die vis, die zalm, hier ging stomen. Ah ja, dat ging mijn ogen druk. Een lage druk worden, hè. Want ik mag niet boven mijn 70 graden gaan. Dus, op een gegeven moment moet je gaan zeggen van, ik kies en ik ga mijn temperatuur verminderen naar mijn 70 graden. En mijn 7 minuten. Dus de keer dat je dus met je ogendruk onder de 100 graden komt, vanaf dat moment wordt je ogendruk een lage druk. Ja? Zie mee? Goed. We gaan iets anders maken. We gaan een woordje uitleg geven, want ik zou zeggen niet waar we groen, maar dat is ook dat niet. Hè. We gaan een woordje uitleg geven en we gaan van die groentjes een groententaartje maken. Je maakt het thuis in je keuken een bereiding klaar en hebt in plaats van een hoge drukstoomoven heb je geen lage drukstoomoven, maar een lage druk combistoom gekocht. En wat wil dat dus zeggen? Dat ik in mijn lage druk combistoom kan ik dus ook stomen, maar ook bakken. Dus ik heb een oven met een stoomoven bij. Ja? Waarom stoomt hij nu niet verder? Ik heb iets vergeten daarjuist. Daarjuist vroeg hij voor water bij te vullen. Ik heb voortgedaan en hij zei dat uw plan. Als hij zegt dat hij water moet, dames, als uw man zegt dat dorst heeft, dat hij een fris pintje wilt, dan ja, zoek ze uw man. Dat is niet waar. En moet je ook voorten niet dan. Dorst of geen dorst. Nee, ja. Dus als hij vraagt voor water, ga je dus moeten water geven. Hè? Ja, dat is goed. Je is gestopt. Wat ging ik nu uitleggen? Ga je een oven gebruiken, je stoomoven, om te bakken. Dat wil dus zeggen dat ik dus ga verder doen van een temperatuur nu van 70 graden naar meer dan 100 graden. Dus ik kan temperatuur opbouwen. Let wel op. Het zijn allemaal onnozelheden, dat zeg misschien. Hè? Maar het is uit ervaring, omdat ik al lang genoeg met zo'n stoomovens werk. Let wel op. Op een gegeven moment besliste jij van te bakken. Zoals ik het nu gedaan heb, hij is aan het stomen geweest. Hij is aan het stomen geweest en hij beslist van over te gaan naar een bak. Ik kan al goed in te warmte. Tegen de groen, dat pakte er zo uit. Ondergroen is al. Hij pompt zijn water af. Dat is goed, jong, dat is al goed. Hij pompt zijn water af en hij brengt zijn vuil water naar het reservoir. Maar er ligt altijd nog wel hier en daar een druppel water in uw oven. Als je thuis nogal veel kalkend water hebt, alsjeblieft, neem de gewoonte van gewoon een keer met een doek uw oven even uit te drogen. Want al zelf meegemaakt, ooit met een nieuwe oven in een winkel in Antwerpen. Van stomen naar bakken gaan, stond wat water in die oven. Al dat water, die kalk, want in een bodem. Hè. En hij kreeg het niet meer af. Hè. Hij mocht erop frotten, zoveel dat hij wil, het is er bijna ingebakken. Een nieuwe oven. Hè. Je kunt wel wat kwijt gaan, maar je blijft het cirkeltje zien. Hè. Dus als je van stomen naar bakken gaat, en er is water in je oven, dat is misschien een onnozele tip, maar droog hem juist nog een klein beetje uit. Nu gaan bakken. We gaan het toestel uitschakelen. Ja. We zitten weer op nul. Het is dus een stoomoven met een combinatie van bakken. Dus wat kan ik doen? Ik kan mijn oven aanzetten. Ik ga daar in dat geval ovenfuncties. En wat zie ik nu? Ik zie hete lucht. Ik zie onder en boven warmte,
is die combinatie gaan en is die koken met stoom nu staan. Wat kan ik in die oven ook doen dat ik hier niet kan? Dat is heel simpelweg. Als je nu thuis een stukje rosbief klaarmaakt, zet dat in je oven en zet hem op combi stomen, op combi garen. Dan gaat hij je water vragen en ga je je vlees bakken. En terwijl dat vlees bakt, gaat dat lichtjes bevochtigd worden. En ga je bereiding niet uitdrogen. Dus als je gaat bakken in combi haren, kan dat tonen, maar kan dat niet toepassen, want anders gaat dat te nat zijn. Als je gaat bakken in combi haren, moet je rekening houden. Combi haren is vooral voor vlees, een product dat lang moet bakken en dat anders tijdens het bakken uitdroogt. Geen dat vroeger misschien in mijn oven op en met een lepel zo een keer over een vlees gaat sausen. Combi haren. Dat is een fantastische functie. Want uw bereiding komt er allemaal heel mooi uit. We gaan bakken. We gaan eerst bakken. Ik ga het eerst keer uitleggen. We gaan dus naar hete lucht. We kiezen het programma. We kiezen onze temperatuur. Bijvoorbeeld 200 graden. We zeggen oké. Ja? Nu gaan we kiezen. Ofwel gaan we gewoon zeggen, we zijn akkoord, we laten het maar doen. We kunnen een stoomstoot geven. Wat wil dat zeggen? Als ik een stoomstoot geef, bijvoorbeeld, ik ben van opleiding een bakkerszoon. Hij leest in mijn boek bijvoorbeeld, bij het maken van pistolets, geeft bij het inovenen van de pistolets stoom op uw oven. Dat je zo een krokant korstje krijgt bij de bakker. Dan kun je met een combi-stoomoven, kunnen zeggen, ik geef een keer een stoomstoot. Dat wil zeggen dat hij zo een keer in die oven wat stoom stuurt. Die stoom valt recht op uw product en geeft u een krakleekorst. Blijf hij die pistolets gans een tijd stoom, dan krijg je een spons. Ja? Dus, we zeggen bijvoorbeeld, we gaan een stoomstoot geven of we gaan eventueel wijzigen. We gaan het dus niet doen, we laten hem gewoon opwarmen. Warme lucht, hint erachteraan, zit die schroef dus te draaien. Ja? We laten hem dus gewoon opwarmen. Zie je mee? We gaan hem een keer afleggen. Leg hem een keer aan. Ja. Ah, wel. Ga je zo een oven kopen? Wat is zo'n oven? En weet je dat het me werkt, ja? Allee, schiet hem maar aan. Stik hem maar aan, Hank. Begint er maar aan. Doe maar alsof dat je het kunt. Ovenfuncties, ja? We gaan ovenfuncties kiezen. Nee. Ja. We gaan naar eten lucht. Ja. We gaan naar een temperatuur van 195 graden. En we zeggen oké. Okay. Waar staat dan oké okay hier? Ah ja, omdat er oké okay staat, daar staat oké. Okay, ja. Voilà. Was dat moeilijk? Nee. Nee, dat is heel gemakkelijk. Hè? Dat is heel gemakkelijk, hè? Zijn we mee? Ja. Goed. Allee, goed. Moet je een applaus hebben? Nee, sorry. Allee, moet ook stuk een applaus. Moest ik een applaus hebben, mevrouw? Allee, eerst een applaus. Dat ze content is, hè? Hey. Goed. We gaan bakken. Even kijken of dat ding erin past. Ja. We gaan bakken. En we gaan dus een kiesje maken. We gaan een kiesje maken en ik wil u een klein beetje uitleg geven over het maken van die kiesje. Moet je altijd over die oven gaan ook. Hè. Ga je thuis iets klaarmaken met deeg. Je legt je deeg in uw vorm. Je hebt thuis allerhande soorten vormen. Misschien kunststofvormen van die slappen. Misschien stenen vormen of glazen vormen. Misschien nog van die oude ijzeren ouderwetse vormen. Dat is minst schoon. Maar dat is nog altijd best. Wanneer je thuis een groententaart maakt, op het moment dat je een deeg in je vorm legt, moet je de juiste vorm gaan kiezen. En dat is heel simpel. Als, en nu is het een kruimeldeeg, als het een bladerdeeg zou zijn, een bladerdeeg moet in een ijzeren vorm. De eerste reden waarom dat bijvoorbeeld een kiesje niet uitbakt, is gewoon omdat het in de verkeerde vorm ligt. En waarom moet u een bladerdeeg in een ijzeren vorm? Wel,
Op uw recept bijvoorbeeld staat er: prik het deeg in. En jullie zijn allemaal brave mensen. En dus doe je dat. Ja? En als je zo'n workshop geeft, dan ga je vragen aan de mensen: prik het deeg in. En doe je dat ook? Ja? En als je vraagt waarom? Als wat? Wie komt er omhoog? Die deeg. Je moet wel je vullingen doen, hè? En als er je vullingen is, gaat het niet omhoog komen, ze. Waarom moet je dat bladerdeeg inprikken? En waarom moet je die ijzeren vorm gebruiken? Wel heel simpelweg. Bladerdeeg is het enige deeg dat bestaat uit lagen op elkaar van deeg en boter. En als ik nu een pan neem en ik zet die pan op het vuur. Ik zet die pan op het vuur en ik zet dat vuur aan. En ik zet dat vuur aan heel warm. Dan gaat die boter smelten, of die margarine, en die gaat beginnen spetteren. Waarom? Omdat er in die margarine of in die boter vocht zit. Juist? In uw oven is bijvoorbeeld 195 graden. Dat is heel warm, hè? Wat doet die boter of die margarine in die bladerdeeg? Die begint ook te spetteren. Die geeft ook haar vocht vrij. Maar wat moet er gebeuren? Dat vocht moet vrijkomen voordat uw deeg begint te bakken. Dus je prikt in uw bladerdeeg gaatjes, zodanig dat de warmte uit uw vorm en een ijzervorm warmt heel snel op. Alle andere vormen warmen traag op. Die warmte van die vorm gaat door die gaatjes en die boter begint te smelten. Die boter geeft haar vocht vrij en dat vocht duwt die laagjes deeg los. En uw deeg bladert en dan gaat het bakken. En dus uw bladerdeeg is dan uitgebakken. Leg je diezelfde bladerdeeg in een glaasvorm, in een stenenvorm of in een kunststofvorm, dan ga je zien dat die een deeg te traag bakt. En die boter begint te smelten, maar dat vocht doet die een push niet. En wat krijg je onderaan? Een vettige bodem. Leg alsjeblieft nooit een bladerdeeg of een deeg waarbij je kiesjes maakt in een stenen of een glazen vorm. Liefst een ijzeren vorm. Ja, maar ik weet het, dat is gewoon er op tafel. Ja. Soms moet je in het leven keuzes maken. Hè? Leg ook nooit, maar dat is terloops, leg ook nooit een deeg in een warme vorm. Veronderstel dat je maar in een vorm hebt, dat heb je juist gebakken. En hij zegt, jongen, kan dan, oh, dat gaat niet veel gebeuren. Zo. Wat dit er wel gaat gebeuren, dat je warme vulling op je deeg legt. Leg ook nooit warme vulling op een deeg. Gelijk wat je maakt, dat in je pudding is, rijst staat, of weet ik veel wat, nooit warme vulling op je deeg. Nu, heb je deeg in uw vorm gelegd, een hulpmiddel, is wel een hulpmiddel, om te zorgen dat uw groententaart, uw kiesje, beter uitbakt, is simpelweg uw taartbodem een klein beetje gaan beschermen met een laagje olijfolie. Door een laagje olijfolie op uw taartbodem te smeren, eer dat je de groenten in doet, zal ervoor zorgen dat het vocht van je groenten niet indringt in je deeg. Als ik olijfolie aan mijn handjes doe en steek mijn handen onder de kraan, blijft mijn handen vettig. Dat water loopt er als het ware over. Wel, door die olijfolie in mijn vorm te smeren en dan pas mijn vulling daarin te doen, zal er geen vocht van mijn vulling in mijn deeg indringen. Je kan die olijfolie vervangen door bijvoorbeeld, dat zien we dat er komt, zeg, dunne plakjes zalm, beetje asp, salami, iets dat als het ware de bodem bedekt. Dan gaan we onze kiesje gaan vullen. Als ik kiesje ga vullen, ga weglopen, dan is het al u, hè, tot de volgende zitting. Hè. Morgen is het weer, hè. Morgen ook iets anders vertalen. Altijd je groenten opwarmen. Ik ga dat uitleggen aan de hand van een voorbeeld. Stoofelijke champignons. Wat komt er vrij? Vocht. Je moet altijd... Dat is het probleem ook bij een kiesje met prei en ham. De kiesje met prei en ham bakt niet uit, omdat je te veel vocht hebt. Wel, truc van de voren. Truc van de voren. Zet u een oven op combistoom. Dus gaat stomen 100 graden. En zet hem op 110 graden. Wat doe je prei? Ze stoomt. Maar tezelfde tijd zit er boven die 100 graden warme lucht.
10 graden meer. En uw vocht van uw prei verdampt. En uw prei komt eruit gestoomd, gehaard, maar droog. En uw kiesje bakt uit. Zie je mee? Ik had daar zeggen. Stomen, op combi-stomen zet, dan zit eigenlijk te bakken met stoom. Je bakt op 110 graden en je laat hem stomen op 100 graden dus. Je laat hem de stoom, maar je temperatuur is maar die 10 graden warme lucht dat het bijgeeft. En dus wat krijg je? Je krijgt een stoomoven met 10 graden warme lucht bij. En dus wat gebeurt er? Je vocht verdampt voor een stuk en je prei gaat droger zijn en je kiesje gaat wel uitbakken. Maar weer goed laten koud worden. Nooit warme bereiding daarop doen. Goed, we gaan dus ons groententaartje gaan vullen. Kleinere stukjes nemen. Met een combinatietje van. Hè. En we gaan dat dan afkruiden. Want nu moeten we wel kruiden. Anders gaat maar, om die patatjes er ook maar bij doen. Die zijn haar, maar niet overhaardig. Dus het is gewoon haar. Dus ons groententaartje gaan vullen. Beetje netjes ook bij. En even uit. Nou. En we gaan daar nu een mengeling overbrengen van room en eitjes. Room en eitjes. Als je thuis... Ik heb schudden voor gebruik. Als je thuis een kiesje maakt, is het eigenlijk wel gemakkelijk om te zeggen hoeveel moet er in room en hoeveel moet er in eitjes. Eigenlijk is dat simpel. Ik weet niet welke room dat jij gaat gebruiken. En ik spreek niet van merknaam, maar ik spreek van vetgehalte. Ik heb hier nu de kookroom. Dat wil zeggen dat er heel weinig vet in zit. Wat zit er daar wel in dan in de kookroom? Zetmeel, bindmiddel. Hij loopt in de winkel en hij koopt de room. Weet ik veel wat. Room van 40% is slagroom. Het is eigenlijk niet nodig voor uw kies. Maar misschien heb jij thuis, een feestje gegeven of iets klaargemaakt met room en slagroom gebruikt en heb je daar wat over. Het is te zot voor die room weg te gieten. Je kunt die room een beetje verminderen door melk aan toe te voegen. Niet door water bij te doen, want ik ook al hoort van mensen, ik heb er een beetje water bij gedaan. Nee, niet, ja. Beetje melk, dan volle melk liefst. Hè. Nu, hoeveel room moet je gebruiken in principe voor je kiesje? Eigenlijk is dat simpel. Afhankelijk van de room die je gebruikt, kan ik je een uitleg geven van niet dat in Tokio dat zegt, dat is al goed, jong. Ik had het vrij gemakkelijk maken. Het is mij ongelijk wat room dat je gebruikt. Met veel vet of weinig vet. Als je per 10 centimeter van uw vorm, die is 30 centimeter, 3 eiken in doen en 300 gram room. Is dat 20 centimeter, 2 eiken, 200 gram room. Is het een meter, is het een beetje meer. Ja? Dus we gaan onze hoeveelheid room en eitjes 1-op-1 pakken, dan is dat gemakkelijk voor het om te houden. En ik heb het er juist al gezegd, ik was niet de slimste van de klas. Ik zat er van achter en keek altijd buiten. Oh nee, je stond op de meisjesschool. Hè. Ik zag dat liever. Zat hij er ook toen? Hè? Nee, nee, ja. Padine is dat erop trok. Dus afhankelijk van de room dat je gebruikt, houd de verhouding aan. En dan weet ik dat je een kiesje hebt, en dat vind ik belangrijk, een kiesje hebt die snijbaar is, dat je schoon kunt snijden, en die je opnieuw kunt opwarmen. En die je na het bakken en die nodig kunt omdraaien, op een rooster en af, de vorm afnemen. Je hebt dan zeker voldoende binding. Afkruiden. Ik heb hier een beetje kruiden in een potje gedaan. Dat zijn gewoon wat pittige kruiden. Wat pizzakruiden. Van mij moet je daarop doen of bij doen wat je wilt. En je mag stoppen met pruttelen hier. En we gaan dat dan mengen. Voilà. En we gaan dat over ons groententaartje gieten. Voor de mensen die morgen weer een keer, morgen maak ik iets anders. Hè. Morgen ga ik brood bakken en een keer een taart bakken. Hè. Je weet wat doen. Ze zien mij dan een keer. Hè. Ik ga dan een ander schotje aan doen. Dat is wel vuil. Hè. Ik ga het dan omdraaien. We gaan dat gaan bakken. Onze oven is warm. Een taart bakken we altijd uiteraard op een rooster.
En het feit is dat we hier een combi stoomoven hebben, kunnen we gaan bakken. En terwijl dan mijn taart bakt, ga ik u weer een uitleg geven dat je moet weten als je gaat bakken. We gaan nu gewoon bakken zonder stoom. Ik zou dus kunnen bakken met stoom. Ik kan dus stomen, ik kan bakken. Ik kan bakken met een stoomstoot. Hè? Zo'n keer, en dan een klets water in die oven ze doen. Maar dat moet je niet doen, het liefst. Of ik kan bakken dat hij continu stoom heeft. Continu stoom, dat wil zeggen dat hij dus, terwijl hij bakt, lichtjes vocht in uw oven bijbrengt. En ik kan, maar dat zit er niet in het programma, een klein beetje zeuren voor mijn prei van, mijn kiesje, omgekeerd gaan doen. Hè. Ik kan bakken in lage temperatuur met veel stoom. Hè. Ik denk dat ik er juist uitgelegd heb, die 110 graden ongeveer. Goed. Maar de vraag die mij dikwijls gesteld wordt, waar zet ik het product in de oven en waar moet ik rekening mee houden als ik ga bakken? Wel, vorige week toevallig stond ik in de winkel en ik had 2 ovens. Het waren er ook van Miele. Een van 45 en een van 60. Dus 2 identieke ovens van besturing. Maar de ene was groter en de andere was kleiner. En ik had soesjes gemaakt. Ik had soesjes gemaakt. En de mensen stellen me al de vraag, als ze een recept lezen, hoe warm moet mijn oven staan? En het eerste dat ze lezen, ah ja, hij bakt ook op 175 graden. Of hij bakt ook op 210 graden. Een temperatuur die je leest in een recept is niet belangrijk. Wat is er belangrijk? De tijd. Als je thuis nu bijvoorbeeld een biscuit maakt. Een gewone biscuit. De kleine verjaard gaat taart maken, een biscuit. Hij bakt in een biscuit 175 graden, 45 minuten. Met enkele weken is het alweer zover, het is kerstmis. En hij wil een rolbiscuit maken voor een busje. En wat doet hij in een biscuit? Scheuren. Als je hem oprolt, zet er een bakkers bij. Scheuren met die een biscuit. En waarom scheurt hij een biscuit? Meestal omdat je hem te warm, omdat je hem te koud en te lang gebakken hebt. Want in dezelfde biscuit uit in een ronde taartvorm komt nu op je bakplaat, op papier, en die is maar zo dik. En je plakbiscuit mag maar maximum 10 minuten bakken. En het is dan al veel langer. Bij 210 graden. Dus, wat bepaalt je bakproces? Eerst en vooral, hoe dat je bakt, is het een ronde dikke vorm, een kleintje of een grote? Is het een plaat of is het iets anders? En tweede, je tijd. Maar, dan sta je op je oven en op alle ovens bakken onder- en bovenwarmte of bakken met warme lucht. Heb je dat juist gezien, mevrouw? En wat ga je kiezen? Dat komt ze mij voor, wat moet ik gebruiken? Je mag in iedere oven gebruiken wat je wilt. Maar, als je een recept leest in een boek van mij of in een magazine, eender waar, als je een recept leest, recepten staan allemaal of bijna allemaal geschreven op onder- en bovenwarmte. Ga jij gaan bakken met een warme of hete lucht, dan ga je 10 graden kouder bakken. Dus lees op je recept 200 graden en bak je met warme lucht, is geen 200 graden, maar is 190. Dus uw tijd verandert niet, de temperatuur verandert. En nu ga ik u iets uitleggen waarvan dat ik zelf vorige week zelfs een beetje geschrokken was. Kan niet velen. Ik kan maar één ding, dat is bakken, ben geboden achter een oven, maar dat gemaakt, maar weet het niet, het zal niet verre van geweest zijn, denk ik. En ik kan het een beetje uitleggen. En als moeder zei altijd, jij moet nu een boterham verdienen met de klappen. Nu, ik ben nog de stilste van ons thuis, we horen met 5. Zo hoor ze. Die 4 handen met kreuren. Samen, hè. Nou ja, ga gaan bakken. En bak al gans mijn leven, hè. En ik had dus 2 bakplaten met soesjes. 1 en hetzelfde beslag. En die soesen hingen in die 2 ovens. Wat is belangrijk bij bakken? Heel vaak
De optrekkende warmte. Wat zetten de mensen de taart in de oven? Ergens. Dat heeft meestal te maken met dat de oven staat. Als je nog een keuken hebt waar dat de oven onder je fornuis of zo staat, dan zet je die taart in die oven. Waar? Ergens in het midden. Anders moet je die diepe buiten. En staat die oven ergens op kijkhoogte, dan is het, waar ga ik hem zetten, die taart. Als je een oven hebt van 45 centimeter hoogte, heb je een totaal ander bakproces dan een oven van 60 centimeter. Ik had vorige week mijn soesjes gebakken. Ik had twee ovens naast elkaar. Ik had die soesjes op dezelfde hoogte gezet onderaan in mijn oven. En mijn soesjes in mijn 45 centimeter waren platter, dezelfde soes, hè, dan in mijn 60 centimeter. Omdat ik dus meer optrekkende warmte had. Optrekkende warmte gaat ervoor zorgen dat mijn gebak omhoog bakt. Uw kiesje gaat niet omhoog bakken, hè. En een amandelkoekje of iets. Maar als je een product hebt waar lucht in zit, zal de optrekkende warmte van uw oven er moeten voor zorgen dat je gebak luchtig is. En hoe meer optrekkende warmte, hoe hoger dat gebak gaat bakken. Maar waarschijnlijk wel een gewone klassieke cake bakken. Hè? Een gewone klassieke katerkaar. En je doet die cake in een langwerpige vorm. En je wilt dat die cake het midden omhoog bakt en mooi openbarst. Of niet? Ja? Ik weet niet, hè? Ja? Je knikt van ja. Binnen enkele weken is kerstmis. Je zit er in je kast. Ah, ik heb nog zo'n schone vorm, een tulbandvorm. Voor kerstmis, ik ga er zo'n mooie cake van maken voor op tafel. Ik ga er fondant over gieten, ik ga er rode kriekjes op zetten, een hulsblaadje. Dus in de cake gaat gebakken worden en, ik had het met die vorm tonen, gaat gebakken worden, maar na het bakken ga je hem omkeren en je onderkant gaat je bovenkant worden. Juist? Dan moet die cake hier plat zijn, hè? En wat doet die cake? Omhoog bakken en scheuren. Of veel meer dan die anderen. En wat moet moeder de vrouw doen? Dat afsnijden en opeten. Soms had ik een passen met de vrouwen. Hè? Ze moeten afsnijden en opeten. En anders staat dat spel niet plat. En het is dezelfde cake. En het is dezelfde oven. Wel, als je cake thuis bakt in je oven, hoe lager dat je cake in je oven zit, hoe hoger dat je cake in het midden gaat omhoog bakken en scheuren. Zet je cake onderaan in het midden, dan ga je cake op een toren bakken en scheuren. Je bakt je een biscuit. Je zet die biscuit in de oven. En die biscuit die bakt bolvormig. Maar je moet die biscuit mooi plat hebben. In een oven van 45 ga je een biscuit platter bakken. En in een oven van 60 ga je een biscuit hoger bakken. Dus we dan mijn soes nu met een 60 schoner bakken, gaan mijn biscuit met een 45 schoner bakken. En dan moet de 100 kiezen voor oven dat moet kopen. Dan ben ik blij dat ik het niet moet kiezen. Moeilijk, hè? Kup er een stuk of vier is, zeg. Het dat verhaal wat. Dat is moeilijk, hè? Wel, als je een oven van 60 centimeter hebt, dan kan je daar een oven van 45 van maken. Door hem te verkleinen. Maar niet door hem te verkleinen met een bakplaat. Want wat doen de meeste mensen? Als een oven te veel optrekkende warmte heeft, hebben ze de neiging van daar een bakplaat boven te schuiven. Vandaar dat je nooit twee bakplaten met soezen tegelijk mag bakken. Of van die cupcakesjes. Je wilt cupcakesjes bakken en je bakt dat op je bakplaat. Dan heb je er 12 cakesjes en die zijn mooi gebakken. En uw vriendin of uw zuster zegt, god, dat is de kleinere voor Jorla. Hij kunt goed keekjes bakken. Hè. Hoor er een keer 24 of 48 bakken. Hij is content omdat ze het aan u vraagt en niet aan uw zus of een andere zus. En zij is vooral content omdat ze het niet moet doen. En jij maakt cakebeslag en in plaats van heel laag, steekt er twee in uw oven. Wat hij zegt, ja, het is een grote oven, het is een warme lucht. En ze hebben gezegd, je mocht er veel tegelijk bakken. En in plaats van uw keekjes mooi omhoog bakken, bakken uw keekjes allemaal plat. En misschien, met een beetje geluk, bakken ze in een putje. En dan is niet genoeg optrekkende warmte. Want we moeten wel twee lagen boven elkaar.
Nee. Yep. We moeten wel twee lagen boven elkaar, als je dat niet omhoog mag bakken. Hè. En dan nog, zullen we misschien een keer moeten wisselen. Iedere oven, ik zeg het, bak al gans mijn leven, kan niet veel. Iedere oven heeft optrekkende warmte. En iedere oven heeft na een tijd, en zelfs soms van in het begin al, dat de warmte boven iets meer is dan onderaan. En als je een oven neemt van 60 centimeter, heb je meer optrekkende warmte. Dus gaat die oven van boven warmer zijn dan van onder. En dat mag van mij gelijk wat merk zijn, en mag van mij gelijk wat je directeur van gelijk wat je firma staat van ovens. Ik zal het dan anders bewijzen. Hier is uw koudste hoek. En hier is uw warmste hoek. En de warmte draait. Hier is uw koudste hoek, hier is uw warmste hoek. En soms ga je gebak moeten draaien in uw oven. En dat is heel logisch. En als u komen vertellen, ik ben maar een bakker. Als u komen vertellen dat uw oven overal gelijkmatig bakt, wel die mensen mogen mij bellen, zal het bewijzen dat het niet waar is. Een oven kan nu eenmaal niet gelijkmatig bakken, want warmte is natuurlijk iets en dat stijgt. Ik kan wel geregeld worden dat hij gelijkmatiger bakt. Waarom? Omdat er soms bij bepaalde ovens achteraan meer toeters aan bellen bij zitten die blazen en zuigen. Afhankelijk van type oven, merkoven en de prijs uiteraard. Nu, je bakt uw kiezen, je zet hem laag. Die kiezen gaan mooi bakken. Zet je die kiezen hoger, dan gaat die warmte omhoog gaan. En waar gaat er meer warmte komen? Onderaan mijn vorm. En dus, als je geen ijzeren vorm hebt, en je wilt dat je kiezen toch goed uitbakt, maar het is zo'n vorm, zo link de dozen van de koning Boudewijn en tijdens zo'n blakende dozen. En je wilt dat hij toch schone bak, door hem gewoon wat hoger te zetten, want die heeft toch geen optrekkende warmte, gaat de warmte hier komen. En hier. En gaat hij misschien wel mooier uitbakken, omdat hij meer warmte krijgt. Zit daar met je oven van 60 centimeter. En blaas u een biscuit op voor uw soesjes, al wat dat wilt. Maar voor uw biscuit wil je dan plat hebben. Hè? Wel, wat doe je dan? En wie dan het tweede rooster? Nee, ja, tja. Nee. Hebt u een oven? Je zet er een 60 centimeter. Hè? Je zet uw rooster van onder. Uw biscuit staat op een rooster. In het midden van uw oven, niet maar iets boven het midden van uw oven. Steekt in een tweede rooster. En op die rooster zet hij het midden gewoon een lege taartvorm. Glas, steen of eender wat. Wat gebeurt er dan? De warmte van uw biscuit, die anders omhoog trekt dan dat je biscuit bolvormig bakt, gaat die warmte tegengehouden worden door die vorm. Hier gaat je warmte wel omhoog. En uw biscuit gaat plat zijn. Want meestal kun je hebben bij biscuits als gebakt, dat ze bolvormig bakken. Aan de zijkant zijn ze zo dik. En in het midden zijn ze zo. En nu gaan ze overal zo zijn. Door gewoon een lege vorm in de bovenste helft van uw oven op een rooster bij te zetten, ga je de optrekkende warmte bij gebak verbreken dat het plat bakt. Dus uw cake met kerstmis in een ronde tulbandvorm, die altijd omhoog bakt en scheurt. Als je dat bakt in uw oven, en je zet er dus uw vorm niet op uw cake. Hè? Dus moet er nog ruimte tussen laten. Dan steek dat in een rooster boven en zet in de cake daaronder. Gaat in de cake plat bakken. Als je hem omdraait, gaat hij plat zijn. Ja. Nu, hoeveel minuten zit hij ongeveer nog nodig? Niet veel, maar ik kan een beetje doordoen dan. Gedaan, hè? Maar ik heb het niet gedaan. Hè? Wanneer is dat gereed? Oh, dat is nog niet gereed. Maar je kunt elke film, kan je dat eruit halen, dat je wilt zien. Oh, maar dat mag allemaal niet uit. Ah. Oh jong, mijn vader was een tovenaar, hè? Een tita-tovenaar. Dus hij mij dat geleerd. Kijk, en zo kan ik gewoon een keer tonen, het is nu wel met in de kiezen, dat je een oven mag openmaken. Hè? Want dat is ook zoiets, dat de mensen zeggen, ik ga gaan bakken. En moeder heeft gezegd, dat je verdomd kunt zien, dat je nooit je oven openmaakt tijdens het bakken. Hè? Wat gebeurt er als je je oven openmaakt tijdens het bakken? Je taart zakt in. Er is geen enkel, maar dan ook geen enkel gebak die inzakt als je het juist bakt. Je bakt je soezen. De moderne tijd. Je bakt je soezen.
Die Soezen komen uit Noven. Had al zo'n keer door het venster gekeken. Goh, maar nu heb ik schone Soezen. Maar nu heb ik schone Soezen. En die Soezen komen uit Noven en je zet die Soezen op je aanrecht. En het eerste dat je doet, is je gsm met je achterzak. Bij die vrouw is het allemaal in die achterzak meestal. Hè. Die gsm met die achterzak en een fotootje pakken van die Soezen. Direct na het bakken. En waarom direct na het bakken? 2 minuten erachter, hè. Ga je fotootje met pakken. Waarom niet? Omdat ze gezakt zijn. Zo simpel is het. Dus je hebt de deur van je oven niet opengemaakt. En toch zijn je soezen ingezakt. Wel, als je gebak inzakt tijdens het bakken of na het bakken, is er maar 1 fout. 1. En die fout is heel simpel. De oventemperatuur was te warm. Als je oven te warm staat, ga je gebak snel omhoog bakken. Ga je gebak snel kleuren en ga je bak snel invallen. Tijdens of na het bakken. Hoe weet je nu dat je temperatuur van je oven goed staat? Wel, heel simpel. Heel simpel. Als je een taart bakt, brood bakt, een kiesje bakt, koeken bakt, is dat langer moet bakken dan 1/2 uur, eclairs? Is dat langer moet bakken dan 1/2 uur, 30 minuten dus? Dat is gebak dat kan invallen. Dus als je gebak langer moet bakken dan 1/2 uur, dat zijn de risicogebakken. Als je gebak langer dan 30 minuten moet bakken, dan mag het de eerste 10 minuten nog niet kleuren. Als je gebak de eerste 10 minuten kleurt, wil dat zeggen dat je oven 10 graden te warm staat. Dan ga je de temperatuur direct met 10 graden verminderen en de baktijd met 10 minuten verlengen. En ik garandeer u, er zal geen enkel gebak meer invallen, die tijdens of na het bakken. Dus als je gebak langer dan 30 minuten moet bakken, de eerste 10 minuten mag het nog niet kleuren. Kleur het wel, temperatuur met 10 graden verminderen, baktijd met 10 minuten verlengen. Goed? Goed. We gaan dan straks, we gaan nu even 5 minuutjes pauze houden, als het goed is voor jullie. Ik ga dan straks nog een keer in de stoomoven de rest opnieuw opwarmen, om je te tonen dat je dat kunt opwarmen. Wil je naar huis lopen, dat is ook goed. Wil je een keer rondlopen, dat is ook goed. Moet je naar het toilet gaan, dat is ook goed. Ik zou voorstellen om zo 10 minuutjes, een kwartiertje, even... Ja? Goed? Allee, tot straks. Ik wil eens drinken.